Cat Palmeri ben ik ook geslaagd. Bij de FOMA-rek een hele leuke kaart gekocht. Dan kan je het zien. Zo, lieve vrienden, ja, ik zie er even niet uit, maar dat maakt niet uit. Ik zie er nooit uit, zeggen ze. Nee hoor. Geintje, maar welkom bij een nieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. Ja, het is vandaag alweer woensdag. En wel 14 april en we leven alweer om 14:24. Ik heb jullie er niet eerder bij kunnen pakken omdat er andere dingen te doen waren. En ik heb mijn haar er net even weer gewassen en gedaan. Dat is nog nat. Ik heb een uitnodiging gekregen. Ja, van de overheid. Om mij een prik te laten geven, een vaccin. Nou, nu niet, dan niet, nooit niet. Zolang je er aan doodgaat. Nee. Ik moet die troep niet in mijn lichaam. Nee. En zodra, nee. Je kan er ziek van worden, je kan er wat van overhouden, je kan er aan dood gaan. Nou, nee, dankjewel voor mijn mensen van de overheid. Nee. Ik zeg nee. Zorg eens maar dat het werkt en dat het goed is. Want het is nog niet goedgekeurd, dus ik laat me niet behandelen door die troep. Nee. Het gaan naar mijn zin nog veel mensen eraan dood. En dan moet je zeggen dat het niet zo is. Ja, zeker. Misschien dat ze onderliggende andere dingen hebben. Hallo, dan moet het eerder aan het licht zijn gekomen ook. Je kan niet zomaar overlijden wanneer jij een injectie krijgt. Een kwartier, 20 minuten later in elkaar zakken en komen te overlijden. Dan is er iets mis met die vaccin. Kan niet anders, want het gaat wel door je aderen heen. Ja? Misschien zit er wel een beetje lucht erbij. Kun je ook aan doodgaan, lucht in je aderen? Ja? Nou, doei. Nee hè. Nee, mijn hondjes hebben mij veel te hard nodig. En mijn dochter heeft me veel te hard nodig. En mijn schoonzoon. En zo heb ik nog wel meerdere mensen die me heel hard nodig hebben. Dus ik piep er nog niet tussenuit door jullie vaccin. Nee, zorg eerst maar dat het goed komt. Ja toch? Ja. Ik ga zo met mijn hondjes lopen. Ja. En ik heb een pakketje op tafel. Dat heb ik. Dat gaan we straks samen gezellig uitpakken. Ik moet nog weg, want morgen moet ik ook weg. En dan moet ik naar Mary toe, want die was gisteren jarig. Helemaal vergeten door ja, mijn eigen dingen. Ja, ik word zelf niet in orde en... Ja, dan vergeet je zulke soort dingen. Maar dat maakt niet uit, dan ga ik morgen naartoe. Maar dan moet ik wel even wat meenemen voor de verjaardag, hè. Dus ik denk dat ik eventjes naar Opis Op toe ga. Naar die goedkope winkel. Dan mag ik zo naar binnen rijden zonder een afspraak te maken, weet je. Dus dan haal ik daar even wat lekkers voor. Ja, daar heeft iedereen wel wat aan. Zo'n heerlijke doos met... Of een pakket met leuk opgemaakt met geurtjes, dingetjes, zeepje, datje, washandje, zeusen en dingetje zo. Ja toch, ga ik gewoon doen. Dus ja, maar ik ga eerst met de hondjes uit. Daarna kom ik thuis, doe ik een bakje koekje en dan halen we dat pakketje open. Ja toch, want ik weet niet meer wat erin zit hoor. Nee, ik kon in ieder geval door de brief weer bus, maar... Ik weet het echt niet meer. Zo lang geleden, ja. Want ik heb van alles en alles besteld, allemaal een dingetje waardoor een brievenbus kon, maar... Ik heb ook make-up besteld, nou ja, het kan net zo goed make-up wezen, ja, ik weet het echt niet meer. Maar dat zien we straks samen, gaan we dat gewoon gezellig samen even uitpakken wanneer ik er weer ben. En dan maak ik eerst mijn koffie en dan ga ik daarna snel even... Naar de FOMA, want ik kom er ook niet aan toe om een pakket klaar te maken. Ik zal vandaag een pakket van 4 dagen klaarmaken, maar dat wil mijn lichaam nog niet. Nee, ik ben je druk bezig met die rug en dat kan ik niet. Dat gaat het allemaal nog niet worden. Ik kan al een hoop doen, maar niet continu in beweging zijn. Dat doet me te veel zeer.
Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet verder van jullie dag. Vul hem in zoals jullie dat willen. Maar doe het met een glimlach. Wees vriendelijk lief tegen iedereen. Je familie, je vrienden, je kennissen, maar ook wel vreemden om je heen. Gewoon doen. Ja toch? Zeg, lieve vrienden, geniet. Dat wil ik ook. Mwah. Tot later. Ja, daar waren we weer. Had ik beloofd. Ja. En ik voel sowieso ook een potloodje, dus dat hoort weer bij make-up. Een pakje. Nou, we zullen deze eens even zien hoe we dat open gaan krijgen. Zonder ergens een gat erin te knippen. Dat zakt helemaal naar beneden. Dan kunnen we de schaar pakken. Even tussen mijn benen zetten. En dan knippen we het bovenste randje eraf. Hup, weg. Schaar weg. Hup. Dat is gelijk weg. Dat weg kan. Gooi gelijk weg. Anders spaar je dat maar weer op. En het voelde dus een potloodje of zo. Gaan we hier zitten. Nee, die kan ik als weer een zakje gebruiken voor jullie. Die liggen we van de ballon te halen. Nou, dan hek er weer een. Hek er nog een. Hek er nog een. En nog een. Nou, we hebben wat te doen. We gaan eerst met die grijs maar weer beginnen. Zo, maar nog aan toe. Nou, wat zei je? Het potloodje. Nou, die stuk dat kan gewoon weg. En dan uit deze verpakking. Daar zit er een sielbandje op en deze kant is gewoon open. Leuk. Nou, dit is paars, lieve vrienden. Dat is oogschaduw. Ja, of een eyeliner. En ik wil paars. Ja, dus ga even paars. Simpel. Die kan ik daar neerleggen. Dat kan ook weg. Dan nemen we de volgende. Die is wat dikker. Ja, dat is makkelijk te lezen, hè, Chinees. Of je van weet ik veel. We krijgen hem open. En zo paars. Toppie. Oh, daar zit een ritsluitertje in. Maar waarom moet dat in zo'n zakje ritsluitertje? Wat moet je er ook mee klaar? Zo, komt u maar. Komt u maar hier. Ja. Ja, dat bedoel ik. Hup. Er is ook een paars. In een paars geval, maar ik zie geen paars, ik zie zwart. Die kan ik wezen. Bij mij nog altijd zwart-grijs. Maar ja, maakt niet uit. We zullen het beleven. Ja. Het is ook goed, want daar ga ik ook naar gevraagd zwart. Ja, zijn mooie zakjes als je iets hebt wat breekbaar is en je wilt ook versturen. Die witte zakjes. Er staat geen adres, niks op. Nou, gaan we deze openen. En hopen dat dat ook make-up is, want ik heb een hoop make-up besteld voor mezelf.
Want aangezien dat ik het hier al in Den Helder niet kan krijgen wat ik wil, dan moet je uitwijken naar wat anders. Want het is er wel, maar niet hier in Helder. En bestellen kan je ook niet. Dat is ook een of ander potloodje. Er zit ook een ritsluiting in, dat is ook zwart. Kom, op. Komt u nou. Juist. Leuk hè, zo'n klein zakje en dan doen ze een ritsluiting in. Ja, dan zit je op het laatste en dan moet dat dopje er ook nog weer doorheen. Ja, dit moet zwart zijn. Ja, dit is goed zwart. Hele mooie zwarte. Dopje. Nou. Hup. Nou, doe geen dop weg. Dat moet je daarin bewaren, twee keer niet. De laatste! Gaan we ook proberen weer open te maken. Zo. Dat zit weer in een doosje. Cosmetics. CMAADU. Het zal. Komt u maar. Moet hij wel draaien? U wil, hè? Of zit er wat overheen? Dat kan ook natuurlijk nog. Ja, plakband. Ja. Ze zijn wel handig, die lui. Doen ze de plakband omheen. Maar ook dat krijgen. Nee, plakband. Even weer dichtbinden. Zo. Ik moet het even weggooien, anders blijft het aan mij in stroom. Van die troep is het. Ik kan dat ook gelijk weggooien. En zo. In elkaar. En weg maar. Ja. Dan gaan we kijken wat dit is. Het is wit. Maar ik weet bij hoge belagen niet wat dat is. Heel dun kwastje. Ook oogschaduw. Denk ik. Ga gewoon een keer uitproberen op een stukje papier. Ik weet echt niet meer. Nummertje 10. Ik heb geen wit besteld. Dat is het vreemde. Maar ja, wat is het? Het is allemaal Chinees. En Engels, daar ben ik ook niet goed in. Maar ja, zoeken we uit op Google. Ja toch? Ja. Ga gewoon kijken wat dat is. Wat is dat? Gewoon de vertaler erbij pakken en ik typ in CMAADU. Ja. Nou, dat is altijd makkelijk als je iets breekbaars hebt. Dus ja, dat ga ik even uitzoeken. Ik weet niet echt wat dat is. Er staat, oh ja, hetzelfde wat op doosje staat, staat ook op het flesje. Dus ja. Maar wat het echt precies. Ja, eyeliner. Witte eyeliner. Nou ja, is weer wat anders, ja. Als ik zwart met wit gekleed ben. Je weet me nooit. Ja, toch? Ja, nou weet ik het. Dat is eyeliner. Nou staat het erop. Ik had ook zwart verteld. Nou ja, doe ik wit. Een keer. Ja, doe eens gek. Toch? Nou, ik ben er blij mee. Ja. Ik ben er blij mee. Maar ja, die potloodjes is ook eyeliner. Dus. Ik kan er voor alles gebruiken.
Ja hoor, ik heb eens een keer ook ergens geweest. En toen had ik geen make-up bij me, dan alleen om een zwart potloodje. Nou, wat denk je wat ik deed met dat potloodje? Wat ik nu ook zat heb, had ik toen ook. Enkel verder had ik geen oogschaduw. Nee, en daar baalde ik van, want ik heb altijd oogschaduw op. Ja, mits ik heel erg ziek ben. Dan niet. Maar oké, lieve vrienden, ik ga opschieten. Ik heb koffie staan, ga ik opdrinken. En ik moet nog een keertje weg met de booster. Dus ja, ik heb nog druk. Dus zeg, lieve vrienden, geniet van je dag en doe het met een lach. Dan kom je er altijd goed door. Ja, toch? Dus ik zou zeggen, tot straks maar weer. Mwah, doei! Ja, lieve vrienden, ik ben weer thuis en het is me toch koud. Ja, niks aan. Ik heb boodschapjes gedaan en ik heb ook eten gehad voor mezelf. De honden hebben, genoeg. Ik heb ook wel genoeg, maar dan moet je daar wel zin in hebben. Ja. En als je daar geen zin in hebt om dat te eten, dan moet je toch wel uitweken naar wat anders. Ja. Ondanks dat het ook op moet. Maar ja, ik heb gewoon geen behoefte aan. Ik heb voor Mary ben ik ook geslaagd. Bij de FOMA-rek een hele leuke kaart gekocht. Het is al wel eens jaar geweest, maar wat doe ik? Ik zet van harte, dat staat van harte, gefeliciteerd. Zet ik het woordje als ervoor. Alsnog. Alsnog van harte gefeliciteerd. Nou, dan schrijf ik er van binnen nog even wat in. En ja. Dat wel, hè? Zo met afstand houden. Er zit van alles en nog wat in. Gezichtsreiniger, cremetje dit en een cremetje dat. Het is voor de hele body. Dus ja. Toppie. Toch? Ja, vind ik van wel. Ik ga dat nog een keer inpakken in ander papier waar ze niet doorheen kan kijken. Want ik vind dit wel leuk, maar je ziet het gelijk. Ik vind het veel leuker als je het niet gelijk ziet. En dan die kaart. Ja, die plak ik er dan op met plakband. Dan moet ze eerst deze doen. Daarna kan ze het pas uitpakken. Dat toch? Ja, helemaal goed. Maar ook heb ik mezelf verwend. Alweer? Ja, alweer. Het was maar 10 euro. Nou, voor 10 euro laat ik zoiets niet hangen. Ja, het hing. Ik lag niet met hing. En ik ga hem straks aan doen. Was het helemaal ook wel? Ja! Helemaal lekker, vel, lekker. Kijk nou eens even uit met je poten. Het is een speciale trui. Met een punt naar beneden toe. Ja, mooi. Er ging er ook eentje, die was hier ook nog een stuk open, maar dat vind ik niet mooi. Hij is aan één kant open. Dus ik ga hem straks aandoen. Het is 1 maat. Dus dat moet gewoon passen. .nl. Wat is dat? Maar in winkel waar je gewoon naar binnen mag, hè? Zonder afspraak. Ja, hoe doe je dat? Ik was er nog nooit geweest. Ik had hem wel gezien. Maar ik was er nog nooit geweest. Ik zit eens even te kijken. Dat is voor mij ook iets heel nieuws. Nou ja, hij kan er in ieder geval af. En ik denk dat ik dat losstorm. Voordat ik hem eigenlijk aan ga doen. Want dat moet even voorzichtig gedaan worden. Dat losstormen, want dat gaat jeuken, hè. Dat weet je vanzelf. Ja, dat gaan we eerst eventjes straks losmaken. Maar ik ga eerst aan de koffie en een bounty. En dan zien we wel weer. Dus ik leg die even die plekken neer. En ik ga eerst even
wat daarop doen. Ja, nee, nog geen vlog in elkaar, daar heb ik nog geen zin in, daar staat mijn hoofd nog niet naar. Ik ga eerst even spelletjes doen. Ja, deze kan weg. Tenminste, nee. Want je weet niet of die me wel überhaupt staat. De kleur wel. Staat me wel. Ja! Het staat ook bij mijn paars. Ja! Helemaal geweldig. Dus het komt helemaal goed. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, hou van goede wat. Komt het allemaal wel weer goed. Ja hoor. Hé? Ja nou? Ja! Ja, dat is een trui. Maar niet voor jou, maar voor mij. Ja? Wat moet je nou? Oh, moet je weer op schoot. Moet je weer op schoot. Nou, daar ben je dan. Hé? Hé. Hey. Oh, goed, die dikke. Nieuwsgierig aardig, dat ben je. Ja. Hm? Ja, nieuwsgierig aardig. Moet je een gaapje doen. Nou, ga maar weer op de grond dan. Doei! Jij ook nog even? Kom dan. Kom dan. Kom dan. Zo ja, ook even dag zeggen. Dag allemaal. Hé? Ja, hé? Ook zo'n grote meid, hè? Ja. Hm? Nou, ze blaffen niet, ze piepen niet, ze janken niet. Hij is en blijft gek. Ja. Tenminste, wanneer er wordt geblaft en wordt gejankt, is dat er iemand komt. Het zij bekend, het zij onbekend, dan wordt er gewoon geblaft en gejankt. Ja, van ik ben blij of wat moet je hier? Eén van die twee. Dus ja, en dat is onteigen. Dat doet iedere hond, dat deed Frodo ook. Ja. Dus hij moet niet zeuren, want hij praat en dat hoor ik ook. En soms ook een beetje te. Maar daar zeg ik ook niks van. Nee, dus hij moet ze buiten houden. .nl. Maar ik ga eerst even wat spelletjes doen en dan ga ik dat tornen en dan ga ik hem aandoen en dan laat ik het jullie lekker zien. Dus het komt goed. Ja? Hou vol goede moed. Doei! Nou, lieve vrienden, zoals jullie zien, ik heb hem aan. Maar ja, het showen, dat lukt mij dus niet. 1, 2, 3, maar ik zal het proberen. We gaan even naar de ruimte. Ik zit jullie op mijn bureau. En ik ga gewoon staan. Ja, ik vind hem leuk. Ik vind hem grappig. Even een beetje hoger, hè? Dacht ik zo. Een beetje kantelen, zo. Moet mijn stok even weer zoeken. Oh, die moet daar gaan hangen. Even geduld, even naar beeld. Moet ook kunnen. Ja toch? Zo, mijn stok. Du-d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 u
Daar is de kroeg. Wat kort, laat ik zeggen, zo, ja. En dan draai ik me om en dan ga ik hier wel even. En dan kan je het zien. Gaat hij helemaal naar beneden toe. Ja, met een split. Net een splitje. Ik ben er blij mee, enkeltje moet aan één ding wennen. En dat zal ik jullie zo uitleggen. Ja, dan moet ik weer gaan staan, want ik doe het nou weer niet goed. Zo. Stok even ophangen. En dan jullie weer lagen. Even zien. Hier ook, die naad. Die zit dus veel lager dan dat je gewend bent. Normaal behoort hij hier al ergens te zitten, op die schouder. Maar hij zit vele malen lager. Ja, en daarom gaat hij ook zo zwiebel om je heen. Maar het maakt niet uit, ik heb er wat onder. Ja, dat wel even bedekt wezen. Niet te veel open, het is nog geen zomer. Hoi! Ja, dan doe ik dat wel even naar achteren. Wat moet je? Nou, kom dan. Kom dan. Nee? Je weet ook niet wat je wilt.
En je weet ook niet wat je wilt. Nou, kom dan. Kielekiel. Kielekiel. Oefie. Ja, het is al 17:15. De tijd houdt geen schaft op. Kom je dan toch? Oh. Zo. Die kant op. Zo. Zeg maar dag allemaal. Hier ben ik weer. Mijn naam is Rijka. Dag allemaal. Lekker ding. Maar in ieder geval, ja. Zometeen ook weer wandelen met de woefies. En ik moet dat nog inpakken. Ik moet die kaart nog schrijven. Ik moet nog een vlog in elkaar zetten. Ik moet de televisie kijken. Dus het wordt allemaal dus de reclameblokken door vanavond. Ja. Maar het maakt niet uit. Komt toch goed. Echt wel. Gewoon rustig aan. Breekt het lijntje ook niet. Ja toch? Ja. Wat ik nou ga doen, dat is eerst even die kaart schrijven. Dan heb ik dat maar weer gehad. Hier ligt mijn pen. Ga ik daarmee schrijven. Adres hoeft er niet op, want ik breng het. Ik ga er toch naartoe. En ja, komt allemaal goed. Ja hoor, ik zie het niet zo somber in. Nee, ik niet. Nu komt helemaal goed. Dus ja, lieve vrienden, ik zou zeggen, hou gewoon vol goede moed. Als jullie gaan eten, smakelijk eten, bon appetit, pruttjes dat je er een drankje erbij nuttigt. En wat gaan wij eten? Ik heb twee stampotjes voor nu, voor vandaag en morgen. Ik geloof dat ik peen en uien nu heb klaargezet. Lekker, peen en uien. Ja, echt waar. Ja, echt wel. Lekker, lekker, lekker. Toch? Ja. Nou, ze zeggen geniet ze. Ik blijf even hier zitten, ik moet hier schrijven, dus ja. Geniet ze en tot later. Doei! Nou, lieve vrienden, ik heb het cadeautje klaar voor Mary. Ik heb dit er bovenuit laten komen. Maar je ziet niet wat het is. Nee, het heeft dit zo leuk gedaan. En ja. Ja toch? Ja, zou ik ook zeggen. Niks meer aan toe te voegen. Hé, Elwin? Ja, en die twee moeten dus morgenmiddag al lekker alleen nog thuis blijven. Want Mary heeft een poesjebeestje hier ja, en die is bang voor hondjes. Hé? Ja. Gaan zo meteen lopen. Ja, ook dat gaan we doen. Ja. Want het is op die klok. Al 18:50. En wat zegt de computer? 18:23. Wat zegt mijn horloge? 18:25. En er is niks. Stoppen hè, potverdekje. Ja, jullie weten het allebei. Potverdikkie.
Ja. Dat is de grootste belhamel. Kleinste hondje, maar oh wee, zo'n groot bekje. Hè? Mag het toch niet zo? Er is niks aan het handje. Ze zijn allebei maf. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, een hele fijne, liefdevolle avond gewenst. Ik sluit gelijk bij deze de vlog af voor vandaag. Ik zou zeggen, geniet van de avond. Doe wat je doen moet. Doe wat je doen wilt. En voor later op de avond een welterusten. Slaap lekker met mooie dromen. En gezond weer uit jullie bed zien te komen. Ik zou zeggen, tot morgen maar weer. Doei doei.